Vanuit uw knauwske. Leuk dat je hem zorgen. En fijn dat je er weer bij bent. Want de komende weken dan let ik je hem uw vakantie zien. Uw vakantie die we genoten hebben in Noorwegen. Nou, wat een prachtig land. We hadden 4 weken hebben we daarom spannend. En ja, we hadden Storm Hans hebben we nog een beetje meemaken daar. En dat we eigenlijk de hinderreis al op boord. Dus de jongens toen we afvoeren, of tenminste toen we voortgingen uit de haven van Emden, toen voelde het nog daar. Maar wijs de nacht toen begonnen we al aardig rond te gaan. En nou, de mannen weer helemaal een drama. Dus die werkt net helemaal vet, ja, de oordijs. En de wien wel meer. Die wien gelijk wie dan dat die boord is. Dus nou klaar, we hadden het overleefd. En ja, we hadden een hele mooie 4 weken daar gewoon. Ja, die 4 weken die let ik nou aan de komende weken we zien in de vlogs. Ja, we hebben wat denkjes meemaken. We hebben wat denkjes, trouwens de camper had ik goed houden. Maar we hebben wat denkjes, gewoon, we hebben wat stoornetjes mee heen. Zo is de kraan die houdt op een gegeven moment op. Is de wc-hak knoffelen letten. Dus nou, dan moesten we naar je verhalen. Het handvat van het look berut al bij het checken van het slot. Nou ja, zo hebben we al wel wat denkjes meemaken, maar poeh, wat een prachtig mooi land is dat. Ja, we hebben echt een geweldige natuur zien. En ja, daar wil ik je hem graag van mij genieten laten. Nou, alvast een grote succes bij het zien. Ik hoop dat we dat wat leuk vinden. En dan van nu is het weer vreeds gewoon een filmpje. En nou, het is nou net vreed, maar geniet er maar vast van. En dan de volgende is vreed. Het is snijn. De dag dat we vertrekken. Nou, het is stralend mooi waar, nadat we juist er een vreselijke dag gewoon hadden. Maar alleen maar water en bultenwater. Nou, lang verhaal kwart, is knauwske de klever. We moeten om 12 uur maar we boorden, of tenminste dan kunnen we beginnen te boorden. En dan is het om 4 uur hopelijk varen. Dus, nou ja, alles zit erin. Dus al laden. En we zullen zien wat de reis ons brengt. Dus, toi. We gaan nu nog even. Dus ik kan nog even bekomen. En nou, een oerke. En daarna is ze wel paard. De fietsen hingen erachterop. Ik ben net dat we een grote broeken gaan trouwens in Noorwegen. In principe kun je wel fietsen, maar ja, we zullen zien. Van nu, we wachten op de rit. Later.
inside as much as you can. Thank you. Nou, nog één. We moeten naar 8. Liebe Passagiere, willkommen an Bord. Wir freuen uns, Ihnen mitteilen zu können, dass die Reinigung der Kabinen auf Deck 9 abgeschlossen ist. Sie können nun Ihre Kabine auf Deck 9 betreten. Wenn Sie eine Kabine auf Deck 5 oder 8 Uitzet naar boeten. bitten wir Sie, in den öffentlichen Nord. Bereichen zu warten, bis wir Ihnen mitteilen, dass auch diese Kabinen bereit sind. Vielen Dank für Ga Ihre je uitzet naar boeten? Dat is toch een binnenhutboekt? Ja. Nou, dan gaat jullie zich naar boeten. Nou ja. Je douchen, we gaan gewoon ook nou. Ja. En een kersen. Is opladen. Nou, helemaal mooi. Een televisie. Oh. Nou, de bar. Dat is altijd goed. Bij de supermarkt hier. She comes to me by the spine.
figure 6 feet 3. Take anything you want. Take anything you want from me. Nou, we zijn los. Ik krijg de haven uit. Het is 20 voor 4 nu. En ja. Het wetter beweegt onder ons. Nou, we gaan nog steeds loon in zeg, maar in ieder geval, wie zit hier in de Sea-pub. En de Sea-pub, dat is, ja, daar staat het. Gewoon een leuk kroegje. Maar ben je al, hè? Kroegjes en dingetjes op boord. Dus, ik kan ze hier in ieder geval wel vermijd zien. Ze hebben het voetbal nog en het wielrennen, dus nou ja, dat vermijdt ze hier nog wel. Dan een hapje en dan vannacht ja, sliepen, morgen ontbijt en dan ben je het heen. Dus dat zelf wel wat gaan. Nou, later. Het zit mooi in het centje, maar er komt een loft aan. Wat dat belooft. Number please. 74. 74. Thank you very much. Now country music. Dit is net helemaal fris.
up a shout of praise. From the north to the south, let it rise and ring out. Oh, lift up your voice and sing. Yeah, lift up a shout of praise. Nou, je bent er net helemaal op een Noordkaap, zijn we. There's only one name. We lift up a shout. We lift up a shout. Oh, together we sing. We lift up a shout. We lift up a shout of praise. Zie ook sigaar aan jezelf. Let the anthem rise up. Let the song ring out. Let the ground now tremble as we raise a shout. Let the anthem, Dit is wel van het bergen aanwaaien. let the song ring out, and let the ground now tremble as we raise a shout. Oh, there's only one name. We lift up a shout. We lift up a shout. Oh, together we sing. We lift up a shout. We lift up a shout. Oh, there's only one name. We lift up a shout. Lift up a shout. Oh, together we sing. We lift up a shout. Lift up a shout of praise. We lift up a shout of praise. We lift up a shout of praise. Nou, ons af via deel 1. En worden we er wat lang natuurlijk. Maar ja, we gingen naar het stukje van Storm Hans. Hè. Dus daar gingen we sowieso al eens van. We zijn natuurlijk van Christiansand. En ik had opgenomen via Linders naar Lingdal rijden. Nou, dat Linders, dat wie daar waar het zwaarde daar bovenop. En dat weer Linders dus, ja. En Lingdal, nou, daar staan we op een camping. Nou, dat is krijg net van tingetjes steken. Maar dat maakt het niet uit, we staan daar goed. Volgende keer is zo in ieder geval dat we van Lingdal naar Ekersund rijden. Nou, dat volgende week vreed dus. Van nou, maar we bedankt voor het zien. En even een toemke. En zet hem maar even onder, maar hem ervan vinden. Vind ik altijd wel leuk. Ja? Hey, tot de volgende keer, want dan ben we weer op paard. En dan nog steeds in Noorwegen natuurlijk. Laters.